Op de slotdag van het NK Allround is nog een aantal Friezen in de race voor het podium plakken. Bij de vrouwen begint Antoinette de Jong van Rottum als klassementsleider onder de 1500 meter. Haar voorsprong op Anouk van der Weijden is oordeel seconde. Linda de Vries wint de 1500 meter in 1:58:21. Antoinette de Jong werd knap tweede en wint in het onderlinge duel ik tiet op van der Weijden. Op de afsluitende 5 kilometer mag ze 6 tellen verliezen voor haar eerste nationale titel bij de senioren. Bij de maal is die het Douwe de Vries en liet ze 2 seconden achter klassementsleider Jan Blokhuizen. Douwe de Vries wil het Gatje Lietsermaitje om zo via het 10 kilometer kans te houden op de titel. De winst in het onderlinge duel was naar Blokhuizen en de Vries zakt naar het tweede plak. Hij maakt erom 14 seconden dichtrieden op Blokhuizen en haar strijd tellen op Patrick Roest. En dan de beslissende 5 kilometer bij de vrouwen. Antoinette de Jong treft in de slotrit weer Anouk van der Weijden. De vrouwen binnen goed om elkaar wegen. Van der Weijden maakt 6 tellen goed maatje. Maar Antoinette de Jong knokt voor wat ze wurg is, behind het verlies staan dikke seconden en pakt haar eerste nationale allround titel. Een geweldig resultaat voor het 20-jarige Rottumse. Ja, dat is helemaal geweldig. Je is droomst als liedvorm kan van en dat het ik nog lukt en dat is helemaal mooi. En we hebben een spannend toernooi en goede 400 del zetten. Je krijgt net op de traaien. En nou 1500 ging net helemaal zoals het moest. En nou de 5 kilometer wie gewoon kies 6 seconden voorsprong op Anouk. Dus dat wie genoeg. En we hier gewoon een goede race van maken. En en dat eindigt nou op een Nederlandse titel. En dat is zeker heel erg mooi. Ja. Wat kan Douwe de Vries op de langste afstand nog brengen? Hij riet in Jan Blokhuizen en zocht wie zal dat goud er net meer in zit. De beste tijd op het 10 kilometer komt op naam van Arjen Stroetinga in 13:35. In de eindstand wordt hij vierde op dit NK. De Vries met Blokhuizen geen litten, maar passeert wel Patrick Roest in het klassement. Jan Blokhuizen pakt de NK Allround titel op 10:30 en Douwe de Vries met genoegen nemen met het zilver.